ZVL. Omroep ZVL. Vrijdagmiddag hield Stichting Carnaval de Vogelpiek in Vogelwaarde een carnavalsfeest. Speciaal voor mensen met een beperking. Vele enthousiastelingen kwamen af op het feest. Organisator Alex Mannuit vertelt waarom het zo belangrijk is dat dit feest gehouden wordt. We merkten gewoon dat er niet veel meer te doen is. Het is steeds moeilijker om mensen met een beperking een feest te geven bij de instellingen. Zodoende hebben wij besloten van wij pakken dit op en wij gaan er hier een mooi carnavalfeest voor hen maken. De hele middag kon je dansen, sminken, spelletjes spelen en nog veel meer. Iets wat goed in de smaak valt bij de aanwezigen. Zo ook bij deze carnavalvierster. Heb je het een beetje naar je zin vanmiddag? Zeker. Ja? Waarom vind je carnaval zo leuk? Daarom. En wat heb je vandaag aangetrokken? Als we even verkleed. Oh, kijk, de rest komt nog naar boven. Oh, wauw. Heb je lang moeten nadenken over deze outfit? Heeft mijn moeder gedaan. Net als veel andere organisaties loop je tegen veel problemen aan. Daarom denkt Alex dat er weinig georganiseerd wordt voor mensen met een beperking. Ik denk dat het, je ziet het bij alle sectoren natuurlijk, het wordt steeds moeilijker. We moeten met steeds minder mensen doen om iets voor elkaar te krijgen. Dus als het personeel van een tragel bijvoorbeeld zelf al eigenlijk alles moet gaan organiseren, wordt gewoon te veel om een duur. Toch heeft hij er heel veel zin in. Ik verwacht een supergezellige middag. De sfeer zit er nu al in, we zijn nog maar net open. En ik zie alleen nog maar busjes aankomen, dus ja, dat moet een fantastische middag worden. Het echte carnaval is begonnen. Ja, het echte carnaval is nu begonnen, ja. ZVL. Omroep ZVL.